hem vandaag. We zien vandaag in Amerika. En dan denken ze Amerika hartstikke ver weg. Maar nee, we zien lekker in Limburg in de buurt van Horst. En we gaan vandaag kijken naar golf. Nou heb ik het idee dat het best wel een sport is voor deftige mensen. Maar ik weet niet of dat klopt. Dus dat gaan we vandaag onderzoeken. Gaat je mee? Kom maar. Vandaag heb ik afgesproken met Manny en Manny werd ontzettend veel over golven, dus ik heb meteen een vraag voor haar. Ik dacht dat golf iets was voor deftige oude mensen. Klopt dat? Want ik zie hier allemaal kinderen achter me. Dat is een tijdje geleden is dat wel zo geweest, ja. Maar het jeugdgolf voor de kinderen wordt steeds leuker. En steeds meer kinderen hebben er plezier in. En ook wat heel erg belangrijk vind ik is dat de kinderen dus met iets bezig zijn wat ze leuk vinden. En zeker in groepsverband, dus niet dat ze alleen gaan stolen en de belken zitten te houden. Maar dat ze dus in groepsverband met elkaar een sport gaan beoefenen. En langzamerhand ook steeds beter weer. Nou, klinkt ontzettend leuk en ook heel vernieuwend. Zou ik mee mogen doen, want ik snap helemaal niks van golf. Oh, wat erg. Maar ja, daar heb ik wat voor. Wil ze mij doen, dan had ik geet dat ze dat petje opzoekt. Nou, dan pas ik er heel goed bij, tussen alle mensen. Zo, dan kunnen we gewoon beginnen. Ik zou nou even Mitch. En Mitch is een van de trainers hier op de golfclub van de jeugd. Ben je zelf ook een professionele golfer? Nee, ik ben nog geen professionele golfer. Ik zit nog op de opleiding van het CIOS. En van Doorhoed wil ik eigenlijk doorstruimen naar de golfopleiding in Tilburg. Dus ik ben nu eigenlijk nog in opleiding. Hoe zit nou zo'n les in elkaar, zo'n golfles? We beginnen altijd met een warming-up. Het is voor de kinderen belangrijk dat ze een beetje in de sfeer van de les komen. Dat ze het warm krijgen, dat ze al een beetje een kleine introductie krijgen van wat ze in de les kunnen verwachten. En van Doorhoed bouwen we het meestal op hoe 2 thema's. Dus vandaag is dat de full swing, zoals je kunt zien. En daar hebben we nog het putgedeelte. En door bouwen we altijd één thema aan vast. Dus we hebben vandaag met het swingen hebben we de zwaaibaan. En dadelijk met het putten hebben we de richting. Dus daar proberen we altijd onze lessen mee te bouwen. Oké, en kan ik nou in één les ook leren hoe ik nou überhaupt zo'n bal weg moet slaan? Ja, dat kan zeker. Alleen die lessen die leren dicht de basis aan. Maar het is voornamelijk belangrijk dat ze ook zelf buiten de lessen hem trainen. En dat ze er vooral plezier in is, want dat is het belangrijkste. Oké, nou klinkt ontzettend leuk. Zullen we maar gewoon beginnen? Ja, is goed. Ik ga ook mee dan. Nou, ik wil daar ook gewoon golven, dus ik denk dat ik ook maar even mee moet doen. Waar is de bedoeling van het spel? Nou, dat is gewoon... Dan ga ik tegen de bal. Moet je gewoon daarheen lopen en dan bal pakken. En dan zijn een paar tikkers. En als je getikt wordt, moet je de bal terugleggen en weer teruglopen en dan nu proberen. Oké, dus een balletje pakken. Ja. Oké, kom, dan gaan we beginnen. Nou. Het is niks meer het beste groepje. We hebben er 8. Ja, ik wil nou zelf ook even gaan oefenen. Maar nou zie ik hier een kast vol met sticks en ik heb geen idee welke ik nodig heb. Nick, kun jij mij eens even vertellen hoe dit in elkaar zit? Zeg maar, er zijn verschillende clubs. Ja, zeg maar, het blad. Bij het ene is het blad schuiner als bij het ander. En hoe schuiner het blad, hoe hoger je slaat. Want het is zeg maar gewoon een soort van schans, als het ware. En hoe hoger je slaat, hoe meer wind de bal vangt. Maar als je bijvoorbeeld over een berg wil slaan, heb je natuurlijk al hoogte nodig. Dus dus daar ligt het dus zeg maar aan welke clubkeuze je neemt. Dus dan kun je aan de verschillende nummers zien welke dat je moet hebben? Ja, want des te lager het getal, des te rechter. Ja, ik stond nog even Lara. Lara, kun je mij eens uitleggen hoe ik moet slaan? Ja. Vertel eens. Het balletje leg je hierop. Oké. De handen zo. En dan doe je met je duimen doe je recht dat je dan recht de club kan zien. Je doet je voeten zo dat het balletje tussen je voeten zit. En dan ga je slaan. Ik krijg het niet.
Maar dat is een oefenswing, dat doen ze altijd. Nou, de eerste ging niet zo heel goed, dus de tweede mocht ik meer geluk mee hebben. Ze kan er niks van. Nou, ze moet nu gaan putten. Gewoon een korte zwaai naar achter. En dan in het doeltje proberen te slaan. In minder dan 3 slagen. En hoe deed ik het? Heel goed, je had hem met 3 slagen erin. Dus dat is een par. En wat is een par? Dat is eigenlijk, bijvoorbeeld je hebt een baantje. En die moet je dan in 3 slagen. En dan heb je dus een par. Dus dan moet je hem gewoon in 3 slagen Dus ik erin heb doen. hem gehaald? Ja. Yes.